borsten als meloenen. Haar baarmoeder was een bloemkool, haar kop een rode biet. In de komkommers van haar armen werd je ontvangen als op je verjaardagsfeest. Met de wortels van haar benen hield ze knaagdieren op afstand. Ze was een plukje groen achter haar oren, maar haar kut bleek te pruimen. Toen ze begon te rotten, liet ze zich mixen. Haar puree werd afgestaan aan het OCMG. Aan de lijve. Er bestaat geen efficiënter voorbehoedsmiddel dan vrouwen die in de aanwezigheid van mannen urenlang praten over het bereiden van spaghetti-saus. De stadsdichter spreekt. De stad is een krimpende smoking met groeiende gaten in haar zwakken. Kraaien spiegelen zich in haar zwarte glans. De kraag van haar trots staat rechtop, terwijl alles in een knoop zit. Zaken die het daglicht niet verdragen, ritselen in de binnenzakken. Broekzakken zitten volgepropt met krokodillentranen. In de pijpzak knarsen de splinters van een gebroken hart. Maar als de stad haar rits opentrekt, zie je het rode slipje van het nachtleven. Een gedicht in verband met de ramp die ons morgen te wachten staat. Valentijnsdag. Fris van de lever. Elke keer als ik zeg dat ik je graag zie, betekent dat dat ik graag naar je kijk. Hou nu dus op met mij ervan te overtuigen dat je achtersteven te dik is of dat de badkamerspiegel je wijs maakt, dat etterende zweren je wipneus overwoekeren of dat je flaporen je het uitzicht op inzicht belemmeren. Ik kijk graag naar je omdat ik je graag zie. En als je doorgaat met jezelf de grond in te boren, dan ga ik in de zandbak spelen. Helemaal alleen. Tot bedtijd aanbreekt. Vreemd. Toen ik laatst je graf bezocht om je foto los te wrikken, bleek er een struik te staan. Ik sloeg bleek uit toen ik vernam dat je was weggegaan om mij te zoeken. Ik ben dus rap naar huis gegaan en zit nu ontdaan op je te wachten. Overdag schrijf ik wat, maar het zijn die nachten. Ik heb een flesje gekocht, ik heb een flesje melk gekocht en de whiskas die je mocht. Het gaat niet, het gaat over een kat. Ja. Het katje. Liefdesgedicht nummer 20. Zij straalt als vuurwerk. Zij spreekt tot onze verbazing. Zij beweegt als zwanen. Haar ogen zijn candid camera's. Haar bedoelingen lijken op aardbeientaartjes. Zij verzamelt filmpjes van haar glimlach in een geldkluis. Ze fluit op haar vingers, eekhoorns komen aangehuppeld. Ze trekt aan haar oorlel, bomen verschieten van kleur. Haar borsten behoren tot het werelderfgoed. Als ze braakt, braakt ze goud. Wie zij is, weet ik niet.
Zij moet zich nog kenbaar maken. Sprookje zonder kabouters. Boven de vrijdagmarkt reikt een stapel wolken tot in de open haard van de ozonlaag. Zij rook naar notenmuskaat. En ze lepelde een dame blanche weg met dezelfde souplesse als waarmee Woody Woodpecker Highway 61 afraast. Voor valavond waren wij verbonden in de echt. De koster van Sint-Jacobs blies op zijn melodica een slordige cover van The Long and Winding Road, haar lijflied. Twee zomers later stelde ik vast dat mijn wederhelft nooit meer een dame blanche soldaat maakte. Bovendien bleven wij langzamerhand kinderloos. Mijn echtgenote verhuurde soms haar verbluffend lichaam aan dumpingprijzen. Met dat geld kocht zij Pokémon-kaarten die ze aan snotapen uitdeelde in ruil voor giechelzoenen. Jaarlijks nog duiken wij rond Moederdag 2 weken onder bij haar ma in Tirana. Omdat het Albanese blok al daar haat jegens vreemdelingen aanwakkert, dienen mijn hartediefje en ik er in alle stilte onze seksuele lusten bot te vieren in een met spaanplaat en sparadrap dichtgemaakte badkuip. En wegens het overdonderend succes zal ik nog 9 haiku's voorlezen. Vreselijks. Haiku's bestaan slechts uit 3 regeltjes. En uit 17 lettergrepen. Het eerste regeltje 5, het tweede 7 en het derde 5 lettergrepen. Een regendruppel viert zijn thuiskomst op het water in een kringetje. De wereldleiders beslisten unaniem om hallo te zeggen. Zij verzamelden slipjes van kaboutertjes met hoogheid er in alle stilte onze seksuele lusten bot te vieren in een met spaanplaat en sparadrap dichtgemaakte badkuip. En wegens het overdonderend succes zal ik nog 9 haiku's voorlezen. Vreselijks. Haiku's bestaan slechts uit 3 regeltjes. En uit 17 lettergrepen. Het eerste regeltje 5, het tweede 7 en het derde 5 lettergrepen. Een regendruppel viert zijn thuiskomst op het water in een kringetje. De wereldleiders beslisten unaniem om hallo te zeggen. Zij verzamelden slipjes van kaboutertjes met hoogheidswaanzin. Gelul neemt sterk toe naarmate men niet meer weet waarover gelult. Echt verliefd worden start in het beste geval met een hartstilstand. Wie het goedje past, zal ondervinden dat ook het andere past. Een vernissage dient om mensen aan elkaar voor te stellen. Een vernissage dient om mensen aan elkaar tentoon te stellen. Kometen zijn de suikerklontjes in de koffie van het heelal. En nu een haiku, die dus in 17 lettergrepen het kernprobleem van mijn generatie, zoals Saint-Vitens, samenvat. Tezamen op stap en elk via zijn omweg dat er afstand is. Gevangen in de rattenval van dit heelal, kus ik uw wangen.
Zwaluwen hebben hun nestje gebouwd in mijn openstaande mond. Baby's met flaporen kunnen worden omgeruild aan cassavier. En om te besluiten, ik lig overal wel op nachtkastjes, maar nooit meer in je armen.